Maak het waar in ons eigen uitzendgebieden overal. We willen het gewoon waar maken bij de mensen. Overal een klein beetje geluk brengen. Ja. En wat gaat Pim van Wielijk doen? Wat ga je waar maken? Wat ik voor ga maken? We hadden het er net even over. En kort, ik hoop dat we een keer weer de finale halen. Met Chantal, dat ze heel leuk zien. Maar eigenlijk voor mezelf, volgend jaar met Pim toch wel weer 1 of 2 nummers uit te brengen. Ja. Dat is wel eigenlijk een goal. En hoe heel erg is het verschil van de luisteraars die denken, nou ja, Pim van Wielijk destijds, die zegt, ik treed af en toe op met Chantal. Ja. En als Pim, wem is als Pim dan? Pim is gewoon dialect, dat is niet vastlovend, maar gewoon dialectmuziek. Die ik maak met Jerome Lenders. Ja, want dat moet je even Ja, want eigenlijk is het een project tussen Jerome en mij. Ja. Dus hij maakt de muziek en ik doe het zingwerk en mij brainen rond de tekst, rond de muziek ook. Dus, En hebben ze er ook nog af en toe die banden mee al zitten of toch nummer? Nou ja, als we een band ingespeeld moet, of de muziek ingespeeld moeten hebben, dan hebben we wel die jongens die wel vaker vragen om weer in te spelen. Dus ook de drums en de basgitaar en met mij is het dus Jerome zelf. Oké. Hey, nu kennen we dich natuurlijk ook van de vaste lovenskank. Lekker lol en plezier. Feesten wie de beesten. De wereldkleuren, de feestkleuren. Ja, zeker. Maar toen hebben ze ook een hele gevoelige kank. Hè? Toen hebben ze in het epicentrum gezeten over waar wij het nummer over willen praten. Maar toen hebben ze ook die gevoelens op neer kunnen leggen. Hè? Ja, zeker. We hebben toen best wel een vervelende tijd gehad ook. Met einde de weggevallen is van het kanstreng, die waren nog langer ziekbed waren. Hè. Mm-hmm. En daar hebben we toen een nummer van gemaakt. Dat was voor mij dat nummer. Die gaan we daar niet draaien. Dat is een andere. Als ze hem wel draaien, dan ruilen we hem nog. We kennen ook. Ja, want dat is eigenlijk wel mooi aan, denk ik. Ja, dat sloeg dadelijk wel fijn aan. Joh. En dat is voor mij daarvoor geschreven. Maar ik hoor nog ook voor veel mensen terug dat iedereen er wel steun uit hoort. En dat gaat eigenlijk voor de winnaar. De winnaar. Dadelijk komen we muziek erbij pakken. Maar dat gevoel, kunnen we dat nu dadelijk ook verwachten in 2023 vandaag? Nou, dat was eigenlijk de bedoeling van niet. Om een luchtiger nummer te maken. Ja. Want wie zag je dat toen ook bij een interview waar dat ook. Dat ik altijd autobiografisch doe. Dus heel erg op mezelf betrekken en zo. Mm-hmm. Maar nu is Jerome ook van, moet dus wat luchtiger muziek maken. Ook gewoon lekker feest. De zomer tegenmoet. Ja. En dan, met één nummer zijn we bezig. En dat is eigenlijk een veeljaarsnummer. En hopelijk kunnen we dat dan gewoon veel goed brengen. Een beetje hoenpapa of dat niet? Nee, niet hoenpapa, maar gewoon lekker fris. Gewoon een bandje erbij en lekker lichte muziek. Maar dat is dus tegenwoordig veel met LVK. Dat echt dat hoenpa muziek, dat werd steeds meer, zeg maar. Echt van die feestnummers. Ja. Dat is ook zo hoendervel met goed het feest staand. Ja. Vind ik trouwens een geweldig nummer, maar... Los over persoonlijk, maar... Maar dat is de vaste loop. En iedereen heeft er een eigen beleving bij. En het traditionele zien we even vanaf geweest. Dus juist dat het ook weer een beetje terug in komen is. Afgelopen maand is toch inderdaad wel dat er denk wel 30, 40 nummers weer traditioneel of richting het traditionele gaan. Dus we knippen wel op het laatst. Ja, dat geloof ik heel zeker. Die spanningen die heb je gemaakt. Hoe heb je gekeken? We waren bij Sjen. Nee. Ja, dat is het Hans Limburg onderhand. Ja, dat was wel druk, Want nu hebben we vandaag de Leidag. Ja. Hebben we dat niet beter afgelopen morgen kunnen hebben dan? Ja, maar Lei is er niet alleen vastgelopen. Ja, dat is ook cultuur, hè? Maar Lei is het algemeen van Limburg. Als ik Pim van Wielijk zeg en ik zeg Lei erbij, wat betekent de Leidag voor dich? De Leidag voor mij, dat is gewoon het behouden van de Limburgse taal in de muziek. Daar vooral. En gewoon de cultuur. Gewoon de eenvoudige dingen die wij doen in Limburg, die moeten we niet herrooien. Ja. En dat moet gevierd weer op zijn dag. Ja, dat moet zeker gevierd worden. Toen zei ze al Limburgse muziek. Die favoriete Limburgs drankje? Gewoon een pilsje. Ja. Gewoon een pilsje. Ja. Die favoriet eten? Balkenbrei of zo, hè? Zoolvlees. Ja, zoolvlees. Asperges vind ik heel lekker. Ja, dat is best wel veel eigenlijk. Maar als we nu een gerecht moest kiezen, want we maken het woord, hè? Nee, dat wordt asperges. Dat wordt asperges? Ja. Goed zo. Muziek hebben we al gehad, hè? Limburgse muziek hebben we naar de Leuven gehad. We hebben het over de schoonste plaatsje. Ja? Ja, het schoonste plaatsje. Van Limburg? Ja. Gashoek. Bijvoorbeeld. Nee, er zijn heel veel mooie plaatsen, denk ik toch? Maar voor mij is dat Kessel. Voor dich is dat Kessel? Ja.
100%. Ze is totaal niet chauvinistisch. Nee, maar luister, ja, u moet even kijken of die leeggehalte ook goed genoeg is. Ja. Vakantie, Paradiesje was hier, Gijs. Ja, 8 dagen weg en dan terug naar Limburg. Dat leek wel goed in Limburg dus. Ja, meestal wel. We zoeken altijd wel alle lengte op. Ook dat we eerder jaar ergens aan zeggen dan een land. Maar ik ben wel altijd blij na 8, 9 dagen dat we terug naar Limburg gaan. Ja. Had zich dan die gewoonte ook? Ik heb die gewoonte en dan, ik werd er af en toe door mijn partner op gewezen. Dan zei dan niet al bij nou weer. Maar als ik het bordje Limburgs in stond, dan moet ik altijd 3 keer toeteren. Nee, ik toeter niet, maar ik zeg, of Sint-Taler of zo, maar ik ben wel heel blij dat ik dat wel zie. Ja, dan ben ik altijd heel blij dat ik weer terug in mijn heimaat ben eigenlijk. Ja. Ik snap wel wat ze bedoelt. Ja? Ja, ik ben een hele tijd naar Assen gereden voor werk. En dat is iedere dag weer toeskomen, als je Bertje Limburgs ziet. Nou ja. Ik geloof altijd een boete opstijden als ze dat te veel dus dat toeteren, hè? Nee, maar nou Limburgs bord niet. Nee. Dat geldt niet. Pim, we hebben het er net even over het nummer. We hebben gewoon eerst december staan, omdat we toch in de maand december zitten, waar we eigenlijk ook heel veel mensen geluk willen wensen. Maar toen zei ze al, het is misschien wel toepasselijker om de anderen te pakken. Ja, en dat is, ik heb er veel reacties op gehad, ook FPO weer, ook voor verschillende mensen die daar veel steun hebben gehad. Dus misschien toch wel... voor iedereen die het nodig heeft, willen we hem echt een hart onder de riem steken. Ja. Toch een klein beetje geluk van onze kank die kan opbrengen. Ja.